Donderdagmiddag werd in het Rijland College door Stichting Durf te Vragen Taboeiend gepresenteerd. Een project voor jongeren om hen kennis te laten maken met psychische gezondheid. 2,5 jaar geleden kwamen wij samen met Vincent van Gogh en samen met onze Stichting Durf te Vragen. En toen zeiden we willen iets offline gaan doen, we willen iets gaan creëren, een experience. En toen is dit idee eigenlijk al geboren, dus we zijn al 2,5 jaar echt bezig. Er zijn nog wel wat veranderingen geweest door corona, maar uiteindelijk staat FOAP hier gewoon echt achter ons, dus hoe fantastisch is dat? Taboeiend is een experience die langs gaat op middelbare scholen, eerste en tweede klasse. En het is een robot die je meer gaat leren over emoties en psychische gezondheid. Maar op een hele toffe, laagdrempelige manier. Iedereen krijgt een tablet in de klas en gaat eigenlijk met games meer leren over dat onderwerp. Eind vorige maand werd Taboeiend al op de kaart gezet. Tijdens het streekbezoek kregen koning Willem-Alexander en koningin Maxima al een voorproefje. Want op dit moment rusten er nog veel taboes op mentale problemen onder jongeren. Ja, ik denk dat het toch een soort van schaamte is. Je krijgt het thuis ook niet echt mee. Of ja, in sommige gezinnen wel, maar ook in heel veel gezinnen niet. En ik denk dat veel jongeren zich schamen omdat ze denken dat als zij daarover zouden praten, dat ze dan gek gevonden zouden worden. Dat ze de enige zijn. Maar wij willen juist ook laten zien dat je dus niet de enige bent. En bijna 20% van de jongeren heeft last van een psychisch probleem. Nou ja, dat betekent dus echt wel een aantal leerlingen in de klas. En ook die andere leerlingen, dus die 80%, kent eigenlijk ook altijd wel weer iemand met een psychisch probleem. Dus je bent echt niet de enige. Dus ja, wij willen juist zeggen van praat erover, want dat gaat je ook helpen om je beter te voelen. Het is belangrijk dat we met dit project een zaadje planten, zodat er daarna over gepraat gaat worden. Maar er zijn veel meer dingen voor nodig. Dus bijvoorbeeld dat de leraar daarna ook nog een keer daarover heeft. Of dat er thuis meer over wordt gepraat. Maar wij hopen dat kleine zaadje al te zijn daarin. Ik denk dat er heel veel mogelijkheden zijn met FOAP. Je ziet dat nu al dat de kids het fantastisch vinden. Ze reageren heel goed. En eigenlijk zou dit voor jong en oud en voor iedereen beschikbaar moeten zijn. En ja, we kunnen met FOAP alle kanten op. Qua herprogrammeren en zo. Dus we zijn pas net begonnen. Tijdens de pilotsessies heeft Taboeiend al het een en het ander losgemaakt. Ja, we merken dat jongeren het echt wel leuk vinden. En dat is natuurlijk ook wel de bedoeling, dat ze het ook gewoon tof vinden om te doen. Maar we hebben ook al verhalen gehoord van jongeren die zeiden van, een jongen laatst, die zei nog van ja, ik ga dit vanavond wel met mijn ouders bespreken, want ik wil ze eigenlijk wel wat vertellen. Nou, en dan denk je echt yes, dan is het doel eigenlijk al geslaagd. Dus hopen dat er meer van dat soort succesjes zijn en dat heel jong Nederland erover durft te praten.